Ik ben Nikki, ik werk voor Toprecreatie en ik kom uit Papendrecht. En wat is Toprecreatie? Toprecreatie is een animatiebureau en daar meld je je bij aan en dan word je op allerlei campings geplaatst om het animatieteam te doen. Oké, en volg je daar ook een opleiding voor? Ja, ik doe de opleiding Toerisme en Recreatie. Hoe lang blijf je hier staan vandaag? Vanavond tot 10 uur. Mijn collega's doen dit 2 dagen, ik doe dit maar 1 dag. En wat is je taak? Ik moet opletten op de springkussens, kijken of de kinderen veilig over de springkussens gaan, of ze niet tegen de muren aangaan en ja, dat is het een beetje. Is er al iets voorgevallen? Nee, nog niet, gelukkig. En vind je het leuk om te doen? Ja hoor. Ja, het is toch wel weer ervaring en je doet toch wel met kinderen bezig zijn en dat vind ik heel leuk. Wat vind je van het springkasteel? Dat vind ik wel leuk. Ik heb een beetje kriebel aan mijn voet. Ik vind het op zich best wel leuk. Wat vind je er leuk aan? Dat je heel veel dingetjes van de springkuss af kan springen. En ik vind het heel erg leuk dat je heel veel plaats hebt om te spelen. En het allerleukste vind ik dat je met die grote bollen daar moet op springen. Om naar de overkant te gaan. Vertel eens wat je vindt van het springkasteel. Ik vind het super leuk. En ik vind het ook leuk dat je op die bollen kan springen. Want dan vlieg je zo super hoog. En ergens dan spring ik super ver. En dan land ik. En meestal maak ik dan ook nog een koprol. En dan sta ik gelijk. Vind je dat je er leuk op kan spelen? Maar ik mag niet op bal, want dan moet je afspringen. Dan mag ik niet af. Alleen kinderen van 6. Moet je 6 zijn of moet je 12 zijn? 6. Oké, maar de rest vind je wel leuk? Ja. Vind je de bollen ook leuk? Ja. Je moet eerst naar boven klimmen en dan sta je op zo'n, zeg maar, een rand. En je moet dan springen in het midden en je moet op je billen landen. En als je in de lucht zit, dan voelt dat super raar. Dan krijg je zo'n adrenaline kick en dat is gewoon super leuk. Ze zijn wedstrijd gaan doen. En ze moeten nog een balletvoorstelling doen, hè?